Nou, welkom iedereen hier bij Kinderkunst Woudend. En dit jaar gaan we... Wat gaan we maken dit jaar? Golfschip. We hebben de takken in de grond gezet. Niet alleen voor de spanten, dat ze een structuur maken. Dat kennen jullie, een verband. Hij kan helemaal niet meer verplaatst worden, want ze gaan groeien. Dit zijn bomen. Het wordt dus een groen schip met blaadjes eraan. Nou, dat is even heel bijzonder. Maar daardoor kan hij dus ook niet meer varen, want hij heeft gewoon aarde nodig. Hij krijgt wortels. Dus het wordt eigenlijk een soort bos. Hoe gaat het? Goed. En waar moest je erop letten? Nou, als we goede takken hebben en net al te dik, want dan schiet het net goed. En wat ben je aan het mooitje? Nou, we binnen kopskip ontmoeten en dan moest vlechten, moest om de takken heen en ze moest eigenlijk van heugen gaan. En wat is hier zo leuk aan? Nou, ja, ik vind eigenlijk het samenwerken wel. En de takken niet te ziek in. Ja, maar dan shirt, dan komt hij er meer uit. Ja, nu. En omschrijf eens, hoe ziet het eruit? Al heel mooi, vind ik zelf. En wat gaat er gebeuren met dit schip? Nou, hij blootjes steen en dan, ja, zeg maar, hebben we een mooi schip zeg maar, in het dorp. En wat is er nou oors dit schip? Dan biegel ik zo'n schip achter die het in het water loopt. Nou, deze kan net blauwe droom omdat je in bodem in zit. En er zit al je goten tussen de takken. Is hier wel eens zo'n schip, jongen? Een kopschip? Net. Nee. Ja, en dit is een hele bijzondere. Ja, maar die weer in vroeger. Nou, niet. Hier ben ik al lekker smarig. Ja. Nou, ik denk dat het er wel uitkiet zijn. En dat er letterlijk denk ik wel bijna in gaan wat zien of zoiets.